Hoi. Ik ben van Omroep Friesland van het programma Heer. Ja. En de vraag is altijd, wat hing er bij jou boven de bank? Nou, dat zijn heel veel kattenschilderijtjes. Maar misschien even zien, de kattenschilderijtjes. Ja, maar voor mij wel. Ja, let even niet op het stroep, want we zijn... Oh nee, dat is een gordijn. Sorry. Ik ben momenteel niet helemaal fit hoor, maar... Nou, dit hangt er eigenlijk boven de stoel hoor. Het is meer een stoel. Want ik ben kort geleden geopereerd en daarom hebben we geen tijd gehad om het spul nog op te ruimen. Oh ja, oké. En je zit hier in het druk te gamen? Ja. Wij gamen elke dag. Ja? Wat is het, Minecraft? Ja. Ja. Gewoon bouwen. Creativiteit uitoefenen. En dan zit je hier te geren. Ja. Wat ben je nou eigenlijk op Martje? Ik ben nou proberen een kerk aan te ontwerpen. Oh. Voor een van de kameraden op Minecraft zelf. Oké. En die had gevraagd of ik een kerk wil bouwen voor hem. En nou, ik had eerst al een kerkje gebouwd voor hem, maar die vond ik eigenlijk wat te klein en het kwam niet zo mooi uit, dus toen ben ik opnieuw begonnen. En hier heb ik nog een skip gemaakt. Zo hé. Ja, dat ben ik van die kleine dingetjes die... Ja. Hoe lang ben je dwaan als een skip? Ik ben hier kleine 4 uurtjes mee bezig geweest. Oh. Ja. Het is gewoon creatief bezig wezen. Ja, thuisbedrijf. Dat ook, ja. En je hebt natuurlijk, want je misschien wou dat je hem net aan het werk kennen vanwege de zoons en zo? Ik kan niet aan het werk omdat ik een verstandelijke beperking heb. Oh, Dus oké. ik heb gewoon heel veel moeite. En Ik ben op dit moment eigenlijk een beetje thuis voor haar. In verband met dat ze een verzorging nodig heeft. Omdat ze kort geleden geopereerd is. ik heb kort geleden namelijk een hartinfarct gehad. Oh, jemig. En toen hebben ze mij 2 weken terug hebben ze mij een pacemaker ingeplaatst. Oké. Jemig. Dus heb ik continu een kastje in mijn borstkast. Ja? Dus noodgedwongen ben ik eigenlijk nou een beetje thuis om haar te ondersteunen. Oké. Omdat ik niet veel mag tillen met mijn linkerhand. Vanwege de pacemakerdraden die moeten hechten. Oké. Nou ja, zij komen in de titel toch, zeker hè? Ja.